Welkom, leuk dat je kijkt. Naast mij zit holistisch dierenarts Aleid Hillebrand. Aleid is niet alleen dierenarts, maar ook humaan-acupuncturist, docent en auteur van een boek. Samen met Erik heeft ze een boek geschreven over de 5 elementen bij de huisdieren. Karaktertype heet dat boek. En Aleid is hier niet zomaar, want we gaan een 5-delige miniserie maken. Waarin we de elementen één voor één gaan bespreken. En waarin we er dieper op in gaan duiken. Hè? Ja, leuk. Aleid, ik ben ontzettend blij dat je er bent. Ik vind het echt heel erg leuk. Laten we gelijk beginnen. Kun jij iets meer vertellen over de 5 elementen, wat het precies inhoudt en waar het vandaan komt? Ja, de 5 elementen is een onderdeel van de Chinese geneeskunde. Waarbij er naar het lichaam wordt gekeken. En het is een manier om te kijken waar zijn disbalansen, waar zitten disbalansen in het lichaam. En hoe kunnen we dat dan weer in een behandeling rechtzetten? Dat is natuurlijk het streven. En sorry dat ik jou gelijk al even onderbreek. Je hebt het over het lichaam en dan denk ik dat we het gewoon zowel over het menselijk lichaam hebben als bij dieren, hè? Ja, absoluut. Ja, dus dat geldt voor mensen en het is ook in de oudheid ontwikkeld eigenlijk voor mensen. En het zijn de 5 elementen en het zijn 5 elementen die uit de natuur komen. En ze hebben gezien dat bepaalde processen die in de natuur gebeuren, bijvoorbeeld water voedt het hout. Plantjes en bomen hebben water nodig om te groeien. Ja. Dat eigenlijk ook op het lichaam te betrekken is. En zo hebben ze langzaam dat systeem van de 5 elementen, wat voor de natuur al bestond, hebben ze op het lichaam eigenlijk betrokken. In eerste instantie voor mensen, maar later ook voor dieren. Ja, leuk. En welke 5 elementen zijn er dan? Want je had het al over de natuur, dus ik verwacht natuurelementen. Ja, dat zijn hout, vuur, aarde, metaal en water. Ja, en kun je die dan ook bijvoorbeeld aan een seizoen koppelen? Ja, die zijn aan heel veel verschillende dingen te koppelen. De correspondenties wordt dat genoemd. Maar die zijn zeker aan seizoenen te koppelen. En zo hoort hout bijvoorbeeld bij de lente, metaal bij de herfst. Zo heeft alles zijn eigen seizoen. Elk element heeft zijn eigen seizoen. Maar zoals ik zei, er zitten veel meer correspondenties aan. Leuk, dankjewel. Ja. Nou, ik zeg, we gaan induiken op die specifieke elementen. Het aarde-element, de nazomer, beetje Indian summer-achtig. Wat kun jij vertellen over het aarde-element? Het aarde-element is een element wat eigenlijk altijd een beetje in het midden zit. Het zit qua seizoenen ook een beetje in het midden tussen de zomer en de herfst, dus de nazomer. De aarde is namelijk heel erg verbindend en neemt heel graag het middelpunt in. Niet zozeer het middelpunt van de belangstelling, maar wel het middelpunt om alles en iedereen met elkaar te verbinden. Het centrale punt? Het centrale punt, ja. Ze willen echt mensen om de tafel krijgen, iedereen het liefst op één lijn. Ze houden helemaal niet van conflicten. Nu ga ik wel al naar de karakterbeschrijving toe. Ze houden niet van conflicten en ze willen echt proberen samen tot een oplossing te komen. Echt een bemiddelaar. En in hun karakter ook heel erg ontwapenend wat dat betreft. Als je kijkt naar het hout, dus de agressie waar ik het over had, het gaan naar, dus meteen eigenlijk erbovenop willen zitten. Dat heeft een aardetype helemaal niet. Die krijgt mensen het liefst om de tafel en dan gaan we gewoon praten en die wil geen conflict. Een beetje de bemiddelaar, om het zo maar te zeggen. Ja, absoluut. En hoe zijn zij verder in karakteromschrijving verder? Zijn het, neem ik aan, dan ook zachtaardige types? Heel zachtaardig, ja. En dan komt het woord aarde, aardig, komt daar al in voor. Dus het zijn aardige mensen, dieren, zachtaardig mensen en dieren. Flegmatisch worden ze ook wel omschreven. En het mooie is dat een substantie vanuit ons lichaam, het slijm, is wat bij het aarde-element hoort. Dus dan ook dat flegmatische, om ze om te schrijven, dat past ook heel mooi bij het aardetype. Flegmatisch wordt natuurlijk vaak een beetje in het negatieve getrokken, maar dat is in het aarde-element
niet per se zo bedoeld? Zeker niet. Nee. Natuurlijk als er echt slijm ontstaat, dan is dat wel een teken dat het aardetype uit balans is of het aarde-element uit balans is. Maar toch dat een klein beetje slijmerig om dingen soepel te houden, soepel te laten verlopen. Gesmeerd. Absoluut. Ja, dat hoort erbij. Ja, daar heb je de aardetypes voor nodig eigenlijk. Ja, absoluut. En hoe zijn ze qua gezondheid, de aardetypes? Wat zijn bijvoorbeeld de organen die bij het aarde-element horen? De organen die bij het aarde-element horen zijn de maag en de milt. Dus dat zijn ook in de Chinese geneeskunde zeker de milt ook het centrale orgaan van de spijsvertering. Want de spijsvertering gaat over, in de Chinese geneeskunde noemen we TNT, transformatie en transportatie, transport. Dus het moet getransformeerd worden. En ons eten wat wij binnenkrijgen in de maag, dat wordt getransformeerd tot al die voedingsstoffen die de darm dan vervolgens kan opnemen en het lichaam kan gebruiken. Dus dat omzetten, dat transformeren, dat hoort heel erg bij het aarde-element. En vandaar dat het ook past in de nazomer. Want dat is ook dat er de granen en alles wat er in de gewassen die kunnen groeien tijdens de zomer, die worden nu getransformeerd, geoogst tot voedselvoorraad. Dat gaat de opslag in, wordt geoogst en gebruikt als voorraad, als voeding. Dus het aarde-element gaat heel erg over voeding, gevoed worden. Natuurlijk ook wel of iemand, een persoon of een dier zich kan laten voeden, om dat toe te staan. Maar dan gaat het niet alleen om de fysieke voeding en transformatie. Het gaat ook over een mentale transformatie. En het mentale verteren, dat als er heel veel informatie binnenkomt, bijvoorbeeld bij school, bij een studie, opleiding, dat moet allemaal verwerkt worden. En het is ook de milte-energie en de maagenergie die daarmee bezig zijn om dat te transformeren. En wanneer er veel te veel informatie binnenkomt, bij kinderen op school heel veel te verwerken, dan kan dat een belasting zijn voor het aarde-element. Dus natuurlijk zijn kinderen jong, die kunnen, als het goed is, wel wat verdragen. Maar wij zouden op volwassen leeftijd niet meer kunnen verwerken, kunnen verteren wat een kind op school eigenlijk aan informatie te verwerken krijgt. Dan zou onze milt heel erg onder te lijden hebben. En zijn aardetypes dan ook gevoeliger voor een overload aan informatie of juist niet? Kunnen zij dit juist beter verwerken, om het zo te zeggen? Als een aarde-element goed in balans is, dan zal die waarschijnlijk dat heel goed kunnen verwerken. Maar het belangrijke is wel dan om dat die in balans is en dan ook met de voeding daar rekening mee te houden om alles te kunnen, mentaal nog te kunnen verwerken. Maar als een aardetype uit balans is, dan wordt het al heel snel een overload en te veel. En dan ontstaat er damp, zoals dat dan heet in de Chinese geneeskunde. En dat is als mensen omschrijven, een wattig hoofd, een vol hoofd, een zwaar hoofd, er kan niks meer bij. Dat is dan echt dat de milte niet meer aan kan om alles te verwerken. Je hebt nu al een paar keer voeding aangehaald. Is voeding dan ook extra belangrijk voor de aardetypes? Zijn het grote eters? Eten ze graag? Zijn het slokkers? Of zijn ze juist heel kieskeurig wat hun eten betreft? Aardetypes zijn gek op eten. Dus juist ook omdat de maag en de milt en de spijsvertering bij dat aarde-element hoort. Dus ze zijn gek op eten en we moeten dus heel erg oppassen dat ze niet te veel eten. Aardetypes die kunnen blijven eten, maar dat zal ook relatief makkelijk hun aarde-element verzwakken. En bijvoorbeeld als we kijken naar dieren, aardetypes, Labradors, Golden Retrievers, dat zijn typische aardetypes. Ja. Je ziet heel veel filmpjes op YouTube van Labradors, Golden Retrievers, natuurlijk ook andere honden, maar die in de keuken de koelkast openen of de
diepvries openen en daar eten uithalen. Ze doen alles voor eten. Alles voor eten. Ja. Dus waar we eigenlijk aangaven bij de vuurtypes, als je die aan het trainen bent, stimuleer ze vooral met prijzingen, lovingen, goede woorden. Dan bij de aardetypes kun je beter gewoon een goede frikandel uit de koelkast trekken, om het maar even zo te zeggen. Ze doen alles voor eten, Ja. dus bij wijze van spreken hun eigen brokje, wat misschien ergens heel saai is, daar doen ze al alles voor. Maar de valkuil dan voor het trainen van aardetypes met voer, is dat ze heel snel leren van oké, als ik iets doe, dan krijg ik wat te eten. Dat zij dan op een gegeven moment alleen maar iets gaan doen als ze eten hebben gezien. Als iemand al het snoepje laat zien, dat ze dan doen wat er gevraagd wordt. Ja, en dat het dan niet een beloning wordt, maar dan wordt het een vereiste. En je gaf in het begin, had je het over een beetje flegmatiek, hè, natuurlijk. Dat kun je ook in gedrag kun je dat zien, hè? Een beetje dat gemakzuchtige. Is dat dan wat terugkomt bij het aarde-element? Dat ze denken, nou, kom eerst maar eens even met een goed tegenbod. Wil ik wat voor jou doen? Ja. Dat. En als een aarde-element uit balans is, dan worden ze ook relatief makkelijk lui. Niet zoveel willen bewegen, niet te veel moeite voor iets doen. Dus ook op die manier flegmatiek. Ze houden heel erg van gezelligheid, van anderen om hun heen. Maar zoals de Labrador, die ligt in het midden en die laat alles om zich heen gebeuren. En die vindt het super gezellig. En zeker als er dan nog ook wat te eten is. Ja, dus dan is het vooral de uitdaging voor de eigenaar om te zorgen dat je op een leuke, positieve manier, als we het even over de Labradors hebben, toch echt het retrieverstuk weet te stimuleren en te activeren. Dus dat hij wel gewoon lekker energiek blijft. Absoluut. En dus gezond blijft. In beweging blijven is heel belangrijk voor een aardetype. Dus goed in conditie houden. En dus ook door voeding, de juiste voeding, wat echt past bij het dier. En dan is er niet specifiek één soort voeding, wat ik nu kan aanraden. Dat is toch ook wel weer op het dier afgestemd. Maar de juiste voeding voor dat dier, om het aarde-element gezond te houden en dan ook in beweging houden. Ja, want ik kan me voorstellen dat vervetting of overgewicht ook een valkuil is wat je veel ziet bij het aarde-element. Ja, dat hoort heel erg bij het aarde-element, vervetting, overgewicht en daarmee dus ook nog minder bewegen. Dus dat wordt dan een vicieuze cirkel, heel makkelijk. Kunnen we die dan ook weer terug brengen naar de overgang tussen zomer, nazomer en dan naar de herfst-winter? Vanuit de natuur gezien, omdat dat natuurlijk ook een periode is dat we vanuit de oorsprong reserves moesten gaan opbouwen. Dus dat we als lichaam zijnde ook meer voedsel vasthouden, vetter worden, omdat we dan een koude, moeilijkere periode ingaan. Dat is natuurlijk tegenwoordig al lang niet meer, maar vanuit de oorsprong? Ja, waarschijnlijk wel. Dat nu tenminste in de nazomerperiode, dan komen als acupuncturisten best wel wat problematiek met het aarde-element tegen. En dat er relatief makkelijk damp, zoals dat dan wordt genoemd, dus dat het aarde-element niet goed werkt, ontstaat. Maar dat is eigenlijk dan een mechanisme van het lichaam om een voorraad inderdaad op te slaan. Ja. Precies wat je zegt, in aanloop naar in ieder geval van oudsher uit een periode dat er minder voedsel beschikbaar was. Ja. En natuurlijk ook het opslaan van de granen en van de gewassen, het oogsten van de gewassen, opslaan in de schuren is natuurlijk ook een transformatie, een voorbereiding op de winter. Ja. Maar het gebeurt ook in het lichaam. In het lichaam, ja. Leuk, omdat zo die connectie, het zijn allemaal puzzelstukjes die uiteindelijk op de plek vallen. Ja. In jouw boek geef jij natuurlijk nog veel meer tips voor eigenaren over alle elementen, niet alleen over het aarde-element, maar alle elementen komen aan bod. Onder andere ook voeding en het stukje gezondheid komt uitgebreid aan bod. We hebben in de audiotheek van Information Medicine een geluidsbestand voor het element aarde. Wanneer zou je dat geluidsbestand inzetten? Wanneer zou je dat adviseren? Ja, in de nazomer met name, dus de tijd van het aarde-element om het aarde-element extra te ondersteunen. En natuurlijk als er
problemen zijn met de 2 organen die bij het aarde-element horen, de maag en de milt, is het een heel goed programma om te draaien. En daarnaast is ook, als er dampproblematiek is, dat is natuurlijk, er zijn heel veel verschillende vormen van damp, maar bijvoorbeeld als er overgewicht is, dat is een vorm van damp, dan is het geluidsbestand is een hele goede ook om te draaien. En welke je al eerder gaf, het dampgedeelte mentaal, hè? Dus als het hoofd vol is, overprikkeld, dan is die ook... Zeker, ja, dat kunnen we natuurlijk niet aan de dieren vragen, maar iemand kan dat zelf wel voelen, absoluut. Ja. Dus heb je een zwaar hoofd, een wattig hoofd, ja, dan is dat geluidsbestand ook een hele mooie om te draaien. Ja. Duidelijk. Dankjewel Aleid. Ik vond het ontzettend leuk. Mooi om te zien hoeveel puzzelstukjes er dan in elkaar vallen en hoe kloppend het dan eigenlijk allemaal weer wordt. In jouw boek ga je natuurlijk ook verder over alle elementen. Daar hebben we het niet alleen over het aarde-element, maar daar bespreek je echt alle elementen. Het stukje voeding, een stukje gezondheid, alles komt uitgebreid aan bod. Dus ben je daar geïnteresseerd in, kijk dan zeker even onder de video voor de link naar jouw boek, waar dat te bestellen is. Alle andere elementen komen ook nog aan bod in onze miniserie. Dus abonneer op ons YouTube kanaal en mis niks.